En maar praten, en maar praten, en maar praten, en maar praten, gitter bommend, gitter kaldermugend heer. Want de ludie kunnen praten toch niet laten, ook al zegt ze meestal niks meer zin als meer. Ja, dat zou ik straks maar zeggen, wat ik zeggen wil ik zeggen. Ik wil zeggen, dat is echt geen flauwekul. Wat bedoel ik, dat bedoel ik, en dat is het en dat doet het. Wat ik zeggen wil, het is me toch een spul. Europees kampioen? Ik ben bang voor niet. Dan zullen we helemaal beter moeten gaan voetballen. En verdedigend wil ik een beetje moeten gaan verdedigen, want anders wordt helemaal niks. Nou, dat denk ik niet. Nee, waarom niet? Ja, waarom niet? Ja, ik heb die laatste wedstrijd zien spelen en dat was niet zo best natuurlijk. Hè. En als je dan andere teams ziet, Spanje en Frankrijk, hoe die spelen, ja, dan denk ik van, dan komen we toch even tekort. Worden we Europees kampioen, denkt u? Nou, ik denk het niet. Nee? Volgens mij niet. Nederland? Ja. Zoals op dit moment voetballen niet, nee. Ik vind ze een beetje armoedig spelen. Ik kan er niks, zou niet weten. Het kan zomaar veranderen, hè? Ja. Nee, dat halen ze niet, nee. Nee, ze komen gewoon tekort. Nederland? Ja. Ja, en zeker die laatste wedstrijd, als je die gaat bekijken van... Ja, het klopte allemaal niet en ja, waar het dan allemaal aan ligt, dat weet ik dan niet, maar... Ik vind het geen beste elftal. Ronald Koeman, een goede vriend van me. Je hebt het helemaal in de gaten. Er zal nog veel moeten veranderen, niet? Ja? Ja, dat denk ik wel. Ja, kom op. Ik ben van Holland. Kom op. Ja. Het gaat gebeuren, mevrouw. Je zult generaties over spreken. Wie verwacht u anders? Misschien Duitsland? De laatste paar wedstrijden heb ik niet meer gezien. Maar er waren toch wel een paar clubs die best goed waren. Waar je niet van verwachtte. Ja, ik denk dat Spanje eigenlijk de meeste kans maakt. Duitsland niet? Nee, dat denk ik niet. Dan denk ik dat het Duitsland wordt. Je hebt altijd geluk. We wachten af. En ik ben trouwens voor Engeland. Ben je voor Engeland? Ja. Ben je uit Engeland? Nee, ik hou heel erg van Engeland en Schotland en Ierland.